Het is volle stiller als oors in het squalgebouw van het Lauwers College in Boetenpost. De meeste leerlingen zitten al een skof thuis en volg je de lessen van achter de computer. Maar er is een Lietse ploeg die het nog heel tijd op squallen komt. Zij ek deze leerlingen uit 5 HAVO. De helft van de klasse hier van de morgen fysiek les en de andere helft zie je thuis. Het is nou wel wat moeilijker, maar dat de ene die tussen is en de andere zit gewoon op squalen. Dus het is wel heel wat. Het vraagt wel volle energie van die sisma. Dus tussen maar echt die dat ding tas zetten en lukt het op zich wel goed. Maar ik snap best wel dat oorleerling daar moeite mee heeft. Ik voor docent bedrijfseconomie, Mijnte Brandsma wie het omskekelen. Hij houdt al zo'n 20 jaar les in Boetenpost. Het lesjaan wordt er toch alle beheinings net makkelijker op. Hiondal noot je skekelen matten tussen thuis en het klaslokaal. Als je dus met zijn klas bezig bent, dan hast de neiging om die orenleerling te vergeten. En die leerlingen die doen natuurlijk wel mee. Ik ga zich dus ook onjoen van als je me vraagt, zet het in de chat. En ik probeer dus regelmatig die chat te beginnen en in te spelen op die vragen. In vergelijking met het begin van de coronacrisis giet het lesjaan op afstand nou volle beter. Maar het meijaan van de lesstof giet nevens Brandsma gewoon het allerbeste in het klaslokaal. Gewoon even door de klas heen rennen, even zien hoe leerlingen presteren in werkboeken, wat ze makken hebben. Wat verder echt net haast is dat als het dan door de klas heen is, dan krijg je automatisch ook meer vragen, is er gewoon meer interactie. Het Lauwers College had er rekken mee dat het onderwijs op afstand nog wel even bloot. Van de haast 1000 leerlingen in Boetenpost zit het grootste pad thuis. Maar een Lietse ploeg krijgt echt nog op squallenles. Voor de examenleerlingen dan moeten we fysiek het onderwijs verzorgen. Voor de MAVO-leerlingen die komen hier fysiek op squallen. En de HAVO4 en VWO6 die komen om en om. Dus de helft zit dan thuis en de helft zit online les te volgen. En de andere helft zit op squallen. En dan ben ik ook een groep leerlingen die zitten hier in squallen omdat het vanwege bepaalde omstandigheden. Ik denk dat het dan 1/5 op squallen is hoe dat is. Thuis of in de klasse, hoe dan ook komt het eindexamen hield hij dichterbij. Er is nog een soort discussie over hoe dat examen krijgt vorm krijgen mat. Het is vooral spannend voor de leerlingen en die zitten er toch wel in. Ik maak het wel zwaar genoeg, eerlijk zijn persoonlijk. Want ik kreeg alle stappen op mij, maar wel volle minder natuurlijk. Maar het volle mis zelf, dus ik zit best wel op 10 examens dit hier. Maar ze zelf nou heel veel dingen onleren en ik denk net dat het een goede voorbereiding is voor examens. Het Lauwers College deelt de zwaargen van de leerlingen. De squallen hopen dat de examens gewoon terug in kunnen. Maar wel in onpaste vorm. Er zit zoveel ongelijkheid tussen squallen onderling, tussen leerlingen onderling. De voorbereiding is toch oors. Ik maak online lesjaan, ik examenkandidaten. Iedereen had weer een oren. Omstandigheid werd in leren en wennen. Ik denk dat de examen dat we daar wel wat ondwaan moeten. Maar ja, dat zal in de komende weken minister Slob daar een uitspraak over doen.